I'm ready. Hoi. Ik heb de strokes op 25 gezet. Je hebt zelf geen stroke, hè? I hope so. Custom... No reset penalty. Nee, ik zeg gewoon classic. Start match. Start match. Oké. Heb jij nu wat heb jij nu? Pick-up? Dunno. Oh, moet hard. Moet hard. Moet daar hard. Oh, niet te hard. Godverdomme. Oh ja joh. Erg waar dan, niet te gel... Oh, wacht. Ja. Kom je? Tip. Ja, ik ben even om mee naar kijken. Oh, je weer kunt cheaten zeker. Je kan ook cheaten. Dat is geen cheaten. Dat is gewoon even... Ik was gewoon even om mij heen kijken. Ja, doe er gewoon nou, gewoon spelen toch? Of niet dan? Oh ja joh. Krijg toch allemaal de kleren, hè? Hey. Zo. Nee, die enter weg. Ik wil die enter weg. Ik zie er links op. Hallo, meneer Anthology. Zo. Oh. Zeg Dat toch is niet te te hard. hard. Hoe reset je nog een keer? F. Nee. Nog een keer F. Nee. Nog een keer. Want ik krijg strokes. Maar je had wel eentje waar je geen... Oh, erg is het ook niet, want dan... Oh ja, oepsie. Volle. Ik had gezegd inderdaad geen reset penalty. En nu ben ik mezelf zitten te fucken. Find your inner peace. Oei, Ja. rustig jong. Er is zoveel woede in je. Yep, op het einde ook hè. Run out of time. Ik heb Oh. gewoon 27. Kom, do. Oh. Oeh. Bijna. Dat is te hard. Hoppa! Tada! Heb je- Ik heb hem, ja. Wat heb je gedaan dan? Gewoon een harde schoot, hè. Beetje aftasten hoe snel en hoe hard. Hier is al te langzaam. Helaas. Sorry hoor. Wee, go! Oh, ja, je hebt hem wel. Hoppa. Oh yeah. Oh yeah. Gelukkig nog 55 seconden. Phew. Wat? Wat is dit? Moeten we door waterval in, of wat? Yep. Hallo Ries! Hallo Ries! Waar gaan we naartoe? Ik zie geen klote. Blijf staan. Blijf goed zo. Ik heb hem joh. Birdie. Dat was ooit een zangeres. Ja, nou. Was eens inderdaad. We hadden ons ergens een hitje met dat kwieke stemmetje. Oh! Ik denk dat deze volle card is, hè? Let's go! Ja, mag wel iets harder inderdaad. Hoera!
Nee, dankjewel. Niet te hard. Nee, dat merk ik. En bam. Oei. Oh, oké, sorry. Ga je naartoe? Oh, daar. Ik krijg het niet. Follow. Oh, kut. Mij is het ook gelukt. Ik hoor je plonsen, maar mij is het ook gelukt. Ik ben al bijna erin. En ik zit er. Oh, for fuck's sake. Meen je dat niet? Daarin. Dat is te hard, joh. Yo. Ik krijg weer een 27 hier. Yo. Plans. Wee. Hehe. Na een 1,5 minuut hebben we hem. Ja, maar jij hebt hem wel. Alleen nog 20 seconden om hem af te maken. Maar voor de rest no pressure en niet doodgaan. Kom op, je kunt dit. Inderdaad, niet doodgaan kun je. Kom. Nog 10 seconden om in het laatste gaatje te krijgen. 7 seconden. Voor de rest no pressure. Kom, dat lukt. 4, Nu. 1. Hoppa, zie je? Zei toch dat lukt. Jij gaat niet cheaten, let maar op. Wat? Jij gaat niet cheaten, let maar op. Nee, ik ga niet cheaten. Cheaten. Hoe wist je dat? Omdat ik jou langer ken dan vandaag. Maar het gaat niet. Gaat het Ik niet? krijg hem niet goed. Ik krijg hem niet goed gecheat. Is het... Oh nee, godverdomme. Ja. Volgens mij ben ik eerder klaar om hem letterlijk te doen zoals hij moet. Ja. Hij is uit de cheaten. Hey, als je F doet, hè, krijg je dan extra strokes of zo? Ja. Nee, bijna! Ik wil het zeggen, want die strokes die vliegen bij mij omhoog. Dat is niet normaal. Kom, bijna! Yo, Kienstor. 1, 2, 3. Quattro! Wel, ik heb wel een paar minder dan jou. Oh. Oké, niet daar wacht ik wel rustig af dan. Waar moeten we heen? Hey! Jan, laat maar eens. Jan, dankjewel voor die gratis beurt waar ik geen fuck aan heb gehad. Alsjeblieft, Ja, ik dankjewel. hoor niet. Oh, hondjes. Ja, is ik weer ons aan het irriteren. Ah, Is dit die end goal of komt er na? ik hoop het. Ik heb hem erin, dubbel. Ah, ik sta bij de juiste. Waarin moet ik in? Waar moet ik in? Rechtdoor. Die... Oh ja, ik zie hem. Fuck off! Het enige gaatje waar je in zou kunnen vallen. Fuck off. Kut, sorry. Pong. Nee. Oh. Ja, je bent terug. Oh, Nee. dat is geen leven. Jongen. Ja, dom, ik weet het. Ik kan er niks aan doen, ik ben gevallen als kind. That's what she said. Hoi dan. Hoi dan. Oeh. Dertien strooks. Oh, we zijn dicht bij elkaar.
Oh. Blijf. Oh. Wat is? Nog niks. Haha, gooi je gewoon plonsen. Motherfucker. Ah, kut. Ik moet plonsen. Jee, zit erin. Trippelbouwrie. Daar zou ik inderdaad, ik wil net zeggen, een beetje rustig aan. Heb ik nu gewoon echt ingehaald. Yay! Ik had ook 8, geloof ik. Oh, ik weet niet. Blijf, bitch. Goed zo. Niet enthousiast. Oh ja, joh. Pardon. Goed, dat is geluk. Ik ben het gewoon. Zo, ik heb er weer een 8. Ik ook. I'm entering the tip. Ik zweeg. I'm entering the tip. Wa. Wat? Hoe dan? Wat is hier de bedoeling? Nou, naar boven gaan, maar hoe? Oh, ik weet het al. Volle kracht voor de vraag. Vooruit gasten, joh. Oh, niet dat te. Ik heb hem. Ik ook. Waarom wist ik dat dit ging gebeuren? Kom, stil. En snel ga je weg, jong, mietje, homo. Don't you, haha! Oh, ik dacht je me zo raken. Tim. Doei! Oh, dat was mooi geweest. Haha, het water. Oh. Monsieur Root, do you have problems? I do. Psychical problems. Fuck off! Wacht. Ik blijf op. Monsieur Bas, do you have problems? Ik zit in het water. Blijf. Goed zo. No pressure. Oh, no pressure. Heb je me nu verappeld?
Waar ben jij? Achter je, jong. Je staat stil. Je bent een bouncer. Ja, maar ik zit in die krat. Woep. Ik heb een hole-in-one. Hier go. Ik waarschijnlijk ook. Let maar eens op. Met een enorme omweg, maar ik heb ook een hole-in-one. Hoe heb je gekregen? How did you do that? Tadaa! No way. Door te laden in die ton te gaan. Oh ja, wacht. Ik heb gewoon bijna een hole-in-one. Ja, shit. Wacht, ik help je. Oh, ik heb mezelf verwapeld. Nee, dat was ik ook van plan. Ik was te laat. Ik was aan het twijfelen. Nooit twijfelen als je iemand kunt verkutten. Oké. Oh, je hebt jezelf ook al... Ja. Oké, eens, maar je hebt 3, ik had 6, dus... Oeh, eroverheen. Uh-oh. Ik remde de rand. Dat klinkt raar. Breathe in, breathe out. Oh jong, Mikado. Kijk je gewoon naar beneden. Oh. Welke kant op? Geen idee, ik ga gewoon een kant op. Oeh, die ging net fout, net bijna fout, maar ging goed. Goed bijna voor fout, bijna goed. Hij ging bijna fout, maar het ging goed. Die rand wat je rechts ziet, hè, rakelings over dat randje heen. Oh, dat was echt weer een rimjob. Sorry? Een rimjob? Ja, ik raakte die rand hier. Bogie. Dan gaan we weer volle kracht vooruit, 1, 2, 3, go! Nou, je bent beter geland dan mij. Hoe ver moeten we nog rechtdoor? Tegen eind, hé. Oh, niet dus. Oké. Jawel. Hier de bocht om, waar ik ben. En dan ben je al bij het einde. Dat weet ik. Behoorlijk geluk. Daar stuitte ik bijna naar beneden. Oké, dan gaan we volle kracht vooruit in 3, 2, 1, go! En slecht. Jij hebt hem? Oh, lief. Jij hebt hem? Ik heb hem, ja. Oh. Kering. Oei. Oh, deze is, I don't know, I'm not really sure if it's cheatable. Nope, it's not cheatable. Oh, hell no. What? Trick shot! Ik ben zo hard tegen die ballen schieten dat ik alles van mijn bureau af donder. Ik wist het. Als ik bijna stilsta, gaat hij erin, die lul. Je hebt nog steeds met 1 minder voltooid. Oeh. I found something. The ring to rule them all. Kijk hem maar, cheater! Achteraan!
Ik heb hem. 3. Piaatsch. Ik ook in 4. Koek. Dank u. Haast u. Denk, als ik lief doe, ga jij misschien nog eens lief doen. Ik weet niet. Probeer het maar. Doe nou. Oh, te ver. Te ver. Ja. Hetzelfde probleem. Oh, te zacht. Ik zou graag willen resetten. Boenk, boenk. En godverdomme. Ik heb weer ook te ver. Doe mij niet dat. Ik ga met falen. Kom. Wacht. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me? Hij gaat bij mij niet terug. Ik blijf van buiten de baan. Dat is toch mooi? Nee, want ik heb toch een fuck aan omdat ik kan niet meer terug op de baan. Dan moet je hem F drukken. Nee, Ik maar... heb hetzelfde. Oh, god, sorry, ik heb niet hetzelfde. Ik kan het niet! Random Strokes, fuck you, kut spellen, echt wel. Je moet op H drukken, of op F. Of een horen tegen kut, sorry. Ben je eraf af? Ik heb mijn oude Strokes. Oh. Ik heb gewoon 1000 keer op F gedrukt. Cool. Nu kan ik Monsieur Rudos inhalen. Ja, je hebt me bij deze volgens mij officieel ingehaald. Officiaat. Hooray! Oké, keihard. Keiharde golf. Dank je voor de tip trouwens. Alsjeblieft. Zie je, soms denk ik ook... Godverdomme. Een beetje lief. Hierachter wordt nog heel... Gaat het? Ja, en... Motherfucker. Waar de fuck moeten we heen? Of volgens mij moeten we daarheen. Daar Wat ben ik een dan. lange baan. What? Ik hang vast. En water. Ja, dit is net. Fuck it. Refresh. Wat een lange baan inderdaad. Die laatste portal, dan moet je echt best wel een harde kracht achter zetten. Dus die moet je nog hier omheen sliden en dan moet je over die steen heen springen. Maar dan kun je, als je iets naar links richt, heb je iets meer ruimte om te landen. Dus waar je die stenen ziet links, die konijnen van ook de baan. Oh, dat is niet Nee. goed. Ja, dat... Nee. Oh, oké, wacht. Even wat snuiven. What? Run out of time? Are you fuck? Ik was me klaar aan het maken om te gaan. Godverdomme. Ik had wel... Oeh, piece of candy. Oh echt. Godverdomme. Ik was me helemaal klaar aan het maken om te gaan. Bam, ran out of time. Godverdomme. Die was goed. Oh. Oh.